is de dag van de liefde. Dus als je zonder beertje, roosje of een of ander cadeau loopt en je in je tienerjaren bent, ben je misschien niet zo populair, maar you tuned into SCCN. Your sex, cool and crazy network, Dizzy. Na een decaloog, afgestudeerd van decologische faculteit, gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En een discussie de felgaande alassie. Want zolang je praat over een blik, na schade na een blik, en zou gebeuren if one samp sanga blik, waar de man voor de verzekeringsmaatschappij schreef, begerekend taki. Eigenlijk chiso moro ting bem komen te wane, voor de man bekend takshana bununus, kom met een volksmuziekschool over een verandering die ik komen te wane. Binnenkort, Dikke Willem zingt, de verzekeringsmaatschappijen hadden liever meer tijd om deze nieuwe wijziging door te voeren. Want gezien het feit dat 1 maart aanstaande dan de Haikisi boy, zonen voor Herman dat onze beste kameraad no rij uit moro die blikschade wat hem geberekend dat die media versus social media. Je zegt op social media dat een discussie ik gwanga langa en dat Raoul Ula Hellings beschrijving ba voor alle verduidelijking dat eigenlijk asanego om blikschade pe eigenlijk no een misdrijf, no pleeg, no een delict, no de isabita tak de man kan komen te wane. Fuko lukuta, is die man onder, met of naast de vloed van alcohol? Kan daar maar bedoelen aan een romracing? Of is die auto niet verzekerd? Of de partijen kunnen geen schikking met elkaar treffen? Dat in zo'n geval, hoewel im geberekend taki, onze beste kameraad Dorothy, met spoed, zo. Maar im geberekend, dat ook toe in een formalisering, dan op alles op lijn uitgeleend voor kan voeren asandis uit zonder kinderziektes die ben vaccineer gelijk dat eigenlijk meneer Agaiber Singh Armand mandje me bedoel voor Assyria graag bewan dat ik tien somoro ting een beetje meer tijd voor mijn asanwaka Bundesliga. Je leest haar tekeningen Volvo. Dek. Wel, im gewerken Diamond Experts gezocht. Nee, u bedoel massa de heer D in Diamond. Nee, anasan dat we bedoel. Gezien de komst voor Glowmac NV in Isle of SMA Suriname, dat er nang ebingo doe mee dat a internationaal Diamond mata. Niet dat Diamond internationaal gaat zeker. Trouwens, er zijn al dames van overal, dus ik denk dat ze ook internationaal zijn. Nee, ik heb het over het verwerken, verkopen en mogen handelen in diamant. Dat nanga a bedrijf dat is aan komen te wane, dat is er na ego tap wat nieuw mata. Dus diamond, nee, experts, geen mannen die in diamond slapen, nee, diamant experts gevraagd. Dus een hele nieuwe branche voor ook doen aan diamonds zoek. Ik bedoel, ja, niet in diamond dingen gaan zoeken. Je leest haar tekeningen in Volvo. Dek. En baka di ube koyere tak gama kapitanga den basia den tek boto do konta foto ya. We noa enkri broeiadores naf commodores. Want im gemereken de waarnemende burgermoeder van boven Suriname Yvonne Pinas taxibedrijf tak trafas node lek abif ontvang a delegatie Sam Dorothy ja in foto want isaptang na onaangekondigd zonder of melden a delegatie ben doro nanga agamang die alle de rituele taekwondo city center poti bununusba fu installeer amanja in a foto. Maar saptaki wam chimbroeiadores commodores in eigenlijk a vervolging. Nee, kom takebo aan een vervolging na strafutori. In a opvolging fu agramanschap. Want baka di ubeko Jeremia taki agraman ben gwa Afrika dat na so we taken na respecti fasi. Die graman kwam te overlijden. Die eerste graman, oké, zo hij werd toen daarna vervangen
ontvangen maar in een vervanging voor agramang. Dan 3 groepen bij de. Ze eigenlijk ben de van mening dat na den abarek voor poes aan jong gramang kong. Dus een situatie dat nobel los op ete bununus. Dus daarom mek je een burgermoeder Yvonne Pinas taxibedrijf Fulltank dat wel met alle eer en respect lek fasane horang respectie na sakafasi a ontvang a delegatie. Maar atak a regering wan zoeken wan middenweg, wan tussenweg, wan te bradanga sa. Lek van mijn takje na juru verkiezen toch. De bradanga sa fasanga de srefi en mek op chitrobi. De asano de abedoeling tak a mamus kon treffen wan schikking pe agerlik a malop wan dem chimoro. Zo, Dekke Willem Singh, dat wil zeggen dat de burgermoeder Yvonne Pinas graag heeft dat die partijen zelf tot een oplossing komen alvorens Gralanti go er toe over voor benoem en beëdig wan gramang. If je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En dat is de mikis wan melding. Wan man barbecue met dat dekko. I volvo met dat takshanak Fulltank commit Miranda gelijk 1 keer tikken. Lo so. Lo mas kagrigim. Maar de arkisan gebeuren no. Dekko. Meer taki een hinderlijke jongen op school. De mas schreef van me af toe score ook ba op de Aloysius school. Met dat soort score Aloysius school. Is dat niet dat? Direct de zender begint is dat toch een dekologisch team gelijk. Doe een dekologisch onderzoek. Dan kon je dat werkelijk jongen. Als dat gebeurt dat je vrouw komt sa a biggie fire so. Waarschijnlijk een pestkop in de klas. Uno jere formele informatie. Het is maar geen decologisch. Een pestkop in de klas. Stress je vrouw to de max. Ben je vrouw bekonde gekoef kafficeert. En dat ding gebeurt bijna regelmatig. Dat je van die jongens telt is niet een nieuw ding. Want ja, wat ook een hinderlijk team daar op de Wim Bos Verschuurschool. Van de most outstanding students. Ja, de mensen die vaak uit mijn klas. Schillevoort uit mijn klas. Van Aarde uit mijn Lavenberg uit mijn klas. Van Samson. Nee, ik kan blijven. Ik was altijd die lief in de klas. Meestal de trauma en gaan betrekken. Ze waren altijd buiten. De most oost. Bisham uit de klas. Dat gaat toch zo. Maar je hebt sommige van die hinderlijke studenten. Die dat niet begrijpen dat. If you mannen ben plan you. If you ouders no op een doel naar you. No hinder den trouwang. Zou wel wan kaas scoren voor tekwan educatie. Want zij hebben er recht op. Als jij nog niet weet wat je met de jono wil doen. Of als je het wil hebben of niet. Mikado, dat komt niet naar school. Ach, man, zo. Jij leest dat tekening en volvo. Moko Jeremia. Dat ajefi wenden schrift op zo dusdanig gekoef kafficeerd. Dat plotseling je vrouw stortte in elkaar. En dan een ambulance met loeiende sirene komt door het die. Voet je vrouw go naar spoedeisende hulp. Moko Jeremia. Dat juffie komt sa a biggie fire. Ja, den details in het ordisi om Jeremia ete. Maar uit decologische informatie. Dan kon je het ook werkklas aan de type sa. Dus de zaak is in onderzoek. Tapadek. En agerslijk de sekswerksters beginnen bereiden voortap aan mogelijke belasting die den paisan doen binnenkort. Want im gebreken taki. Ten aanzien voor een roofoverval die doet zich voor. Bij een man bij controle slachtoffer dan de high kissie mooi boy. De politie, onze beste kameraad, maandag kostrotte een 34-jarige commerciële sekswerkster AP RK ook toekon kokolokolo 23 jaar zijn in de verzekering gesteld, want im gebreken taki. Een 41-jarige klant, ja, klant, consument, if je kan kara maso, ben gebreken taki. Amambo go fret one free fight in Warumba, erko camera, nang een commerciële sekswerkster, maar na im gebreken taki. Terwijl de bezig doe dat dan plotseling agerleki. Een commerciële sekswerkster, teken telefoon, haar walini spang, met want to crimineri bradiskopu, kondorati in Arumba, en beroof a consument, die we dat eigenlijk voor met gebruik voor de diensten voor een commerciële sekswerkster die zie. En er zijn $1000 Trump met bedoel afhandig gemaakt en 500 SRD en zijn mobiele telefoon. Dus im gebeurt dat een zaktelefoon voor een consument die zie werd teruggevonden bij die sekswerkster. Dus de normaal ontkent dat na den krap jap tum een consument die steekt zo. Dus de adio de gelijk in verzekering gesteld. Dus een aankondiging voor een belasting. Die seksuele commerciële werksters agerleki. En ik tak de moro alert. En moro diftig toe. Tap.
Padek. En dan a oppositie etang wacht die antwoord in actorief den Scalian. Toch? Want kijk, eerst hoor je alle Scalians aan de ketting gelegd. Ze mogen niet meer blaffen. Dan hoor je alle Scalians zouden ontmanteld worden. Dus ze mochten ook geen mantel aan hebben als het zou regenen. Bakkerat Oeiere, ze mogen niet op het stuwmeer dretchen. Alleen in de krieken naast het stuwmeer. Maar dat im gebreken taki. Tien zo moro fara in Aquino. Dan nou ook kon verstaan dat eigenlijk die Scalians bezig zijn met onderzoek naar kwikvoorkomens. Ze hebben nog 1 dag om het te doen. Want morgen op de Valentine van de buitenvrouwen. Uit de ecologische informatie ook ja term dat je. 15 februari is de Valentine van de buitenvrouwen. Dat onderzoekresultaat moest Dorothy over eigenlijk als er kwik voorkomt daar in het stuwmeer op de bodem. Ja, dus we wachten daar resultaat. Maar dan zeggen voor de oppositie, dat was Sabrina precies hoe het zit eigenlijk naar de Scalian stap als stuwmeer. Want gezien het feit dat de man is bezig voor teken aan Niamata-verdrag. En aan Niamata-verdrag houdt in eigenlijk het uitbannen van kwik. Maar hoe ben Giengba vorige week hoe een taxibedrijf fulltime operatorie. Dat mevrouw Jennifer Gerling-Simons, de vrouw met de grootste achterban in het hele land, bemeldde UNO dat er hier geen wetten zijn die de handel en het hebben van kwik verbieden. Dus if you want ratificeren een verdrag, dan tak if you want de eens nange, you want verklaart dat akondre en roko nanga verdrag dan moeten wij ook enkele wetten van ons gaan aanpassen, gezien het feit dat internationale verdragen boven de wet en de regels van het land gaan. Die schrijf het op, want dadelijk die taxibedrijf, want lolo san zomaar, mix maar tekik na tapu. Want naar zeggen voor Doubting Thomas, en totak Doubting Thomas, dat bedoelen we de twijfelende Thomas. Ik heb het over Karel Breveld, fractieleider van de Doe. Dan matak ano sapsijp zanga Regilio Lambek Leonel Dodson eigenlijk. Want eigenlijk vanaf een man mopo uit wangwetang toe we doe tak na continu zo liga aan mij nyang. Zo je leest tekeningen vol zo. Want de man tak de sago met wam de Scalian en de aksa man tak meneer Scalian man of Scalian man hij zei gebeur. Oefen kwek amata no kwek zoeken jongen. Dan go to zoeken. Oh zo. Uit officiële bron meneer Karel Breveld jere attorney dat wam tak je lees. Dus hij bezig te onderzoeken. Jelle, wow. Jelle, gewoon Lambek na Pele. Zo. Naar zeggen voor mevrouw Diana Pokkie van de Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij. Na Israël gotek posthoogte en China is ten daadwerkelijk de dorpelingen ook toe. Ik klaag over de Scalians, want je hebt zwangere vrouwen daar in het gebied en ze willen weten, mogen ze die vis nog eten? Want dadelijk de visie kwik met het nodige gevaar voor ook de zwangere vrouwen en het ongeboren kind. Dus dat in gebreken oppositie blijft vragen naar antwoorden over de aanwezigheid van de Scalians op het stuwmeer. Je leest tekeningen vol. Tapadek. Jeno Kokoleno, Kelly Jeratori a Ep Malene. Tak Arki ino jere san gebeur. We Suriname zit erbij als spek en bonen. En Tim tak spek en bonen. We zijn in de Verenigde Naties. We zijn nog steeds lid van de VN. We zitten daar, kijken ernaar, horen erbij. Maar mogen niks zeggen. Wegens het feit dat na Arno Paisandu a contributie. En zonder het betalen van die contributie, dan hebben we geen stemrecht binnen VN. Zo. Je leest tekeningen vol. Dan tak na Shemblom in het Suriname origineel inatori Shene Kokoleno zo. De VN-woordvoerder Stefan Jurik heeft maandag verklaard tijdens een persconferentie dat niet alleen Suriname, maar in gebreken ook toe Equatoriaal Guinea, Venezuela, de Centrale Republiek van Afrika, Dominica, Grenada, Libië en Jemen hun stemrecht hebben verloren. Suriname ook erbij geteld. In gebreken taki a achterstand in een sentiment die moest komen te wanneer contributie moeten voor akondre I Love SME Suriname Arno Dorothy en een achterstand na $800,000 Obama, nee, Trump we bedoel. En im gebreken dat Fusernang kan participeren. En doe mee baka, dat is no zwan kibar. Wan barki dusung
Trump, US dollar. Me bedoel, moest Paisandu gelijk direct met spoed. Anders zitten we er gewoon bij. Olie in de pan. Weg is Jan Isabi toch gewoon voor spek en bonen oesdonape. Ook in een vredesmissie. Want isabte de vredesmissie is dat ook toe jullie komt er moest op een bijdragen. Dat bij een reguliere contributie naar 150.000 Trump US dollar. We bedoel. En dat zeggen voor de Douting Thomas. De fractieleider van Doe Karel Breveld. Daarna Boom Biggie Sheng. Ernstig Schemblom. Het is Suriname. Het is een schande dat wij als land weer internationaal op een kiek komen te zitten. Dan had ik mij te kakik nou tapo iserna. Ik moet serna skeer. Ernstig keer. Maar aan ook eerlijk na gewoon serna skeer. Maar sernang nanga de matief skeer. Want zo toevallig de massa die na skeer dem crew. En toen tak skeer dem crew. Dat alle de man TAD de mensen tappen dek. Begrijpen wat ik bedoel. Wanneer ik zeg skeer dem crew. Wanneer je loopt met vrienden die skeer zijn. Jij bent skeer. Zij zijn skeer. Dan worden jullie allemaal genoemd. Skeer dem crew. Dus in een skeer dem crew. Nou juist de matifu I Love SMA Suriname. Want we hadden laatst een delegatie in Suriname op bezoek. Waar kwamen ze van? Venezuela ook. Skeer dem crew. De sleutels van dit land, nou me krap de sleutel van Paramaribo, is symbolisch en ceremonieel overhandigd aan Obiang. Aan Obiang van Mas nee, voor Equatoriaal Guinea. Ja, zuiver. Equatoriaal Guinea. Hoe is die man ook alweer? Obiang, ja, zuiver. Aan Obiang is ceremonieel de sleutel van Paramaribo, mamigado. If ama ook toeskeer. Faya gama slot of je ozo. Yo, me kan man kon voor die pindakazi dan ga je zoeken. Je kan maar niet zo het taxibedrijf toch zo. Dus agerleki, juist den kondre sana matifu I Love SMA Suriname, dat de allemaal vado in a sem skeer dem crew, die nu ook aspect en bonen daar zit en ook niets mag zeggen, want na orno Paisandu a sentiment dat hij. Dus dat hem gebruiken in Biggie Osof kondre, dat is maar wat a precies informatie over hoe het kan. Vakang. Tak serna skeer. En we tekenen aan zo'n skeer kondre. Die een mid de sem tackle box lek unu. Want stel je voor, de man kon tap you mati fire. Dat je mati bel you dat voor ik alleen me barki. Maar de man tap you fire toe. Fire je pi mati show. Je leest aan tekeningen en volvo. Maar in Biggie Osof kondre. Dat André Michikagba. Een fractieleider voor a nep dem people uit. A Nationale Devaluatiepartij, NDP, tak boosnel de man Sabrina. Welke andere openstaande schulden Suriname nog heeft in andere organisaties waar we participeren. Want een lid van Gia voorbeeld terecht. Stel dat IBS staat voor de deur. Maar mevrouw, zij komen afsluiten. En dan direct je goluko even de achteraan waterleiding toe. Je leest haar tekening en volvo. Skeer dem crew. Ik bedoel, tapa dek. En dan van hier man drong abif nakanga fouru vrij even lezen tekeningen en volvo. Zou het takshana in een specifieke kwestie. Want in atorifa kaba Fiji gogo anok kaba. Anok baite. Dat im gebruiken tak de structuren. Beroeren de strep dat pe in komt latour. En im gebruiken taki me bar ala de sma funda de po NDP ayer biggie family so lobby. Hey go talk. Ja man. Nee, maar we bara oude wolf. De 17e militair uit de groep van 16 Alpha apart. Hij gaat ook zo. Met de leiding van de Nationale Devaluatiepartij. Nee, wat was het? Ja, de leiding van de NDP zal met Latour en de andere structuren daar in de omgeving moeten praten over ontevredenheid die ontstaat. Want im gebruiken taki delen voor apartheid dat in een resort Latour. Bent je een koefkavisatie in een resort dat kon de media en dat Jolanda Wassenaar, resortsvoorzitter, tak nee, werkelijk probleem te in afveld en samen naar een politiek coördinator André Michikagba, gesterkt door assembleelid Sylvana Afonswa, dan gaan ze netjes aan tafel zitten voor de Asan, like one big happy family, taksan kan city center, bununus, ook toe, dan bevinden nodig eigenlijk dat de NDP'ers dappen in dat structuur dappen, bem go met aan media, voor me kan media jere precies zeggen, want van mir man droom.
Obebong. Nee, nakanga scratchy tiki. Dat zeggen Biggie Smash. Ze bedoelen daarmee familie kijven, familie blijven. Dus wie zijn gebeur je Taina familie gebeur in zijn taxibedrijf toch zo. Je leest haar tekening en volvo. Omdat in een soort ontevredenheid beko ontstaat. Want de man bevindt taki. Sama die gay sama jepi sama. Maar sama die no gay sama. De na jepi sama zo. Maar dat gerlijk actie bakken en actievisie een verschil. Want veel MDP'ers die hun beklag hadden gedaan bij de krant zijn nu teruggekrabbeld op hun eerder gedane uitspraak. Als zou meneer André Michikagba de mensen die meer op hem lijken voortrekken. En dan zouden andere mensen wel in posities komen. En delen van het resort zouden wel geregeld worden. Maar dat trad delen van het resort bij actietak van Waka. Zij gebeur. Maar gerlijk Atori kon los op. Want alles en iedereen is erbij gehaald. Van Tori kan City Center. Boenunus. Want dat sambe begin gerleki. Sapakara tronkleermaker. Leguana ekenki en stelvaker. Matanga dape de lagadisa in Latour no be ap uniform je le isa tekening en valfu maar gerlijk atori tak onder a obebong ja je kent die ene obebong en de alfa era tori dat was mi alfa teken telefoon bel saba en de saba melda hele meneer ze gaan weer tekeer tapa dek. En soms hoor je van puppy love. Ja, roze bloemetje, kusjes op de wang en dat soort zaken. Maar aan puppy love, het tel maar naar real love etaki. Is heb je toch naar Biggie Schmalobi. Wel, in gebreken is de ube meka sandis duidelijk banan. En volgens mij is het werkelijk zo. Huwelijken hebben veel meer kans in de districten. Nee, serieus, volgens mij heb je niet zoveel echtscheidingen in de districten. Maar we doen een decologisch onderzoek voor stel vast of werkelijk asande zo. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. We moeten wederom een koppel feliciteren met hun 60-jarig huwelijk. Een diamantenhuwelijk. Zo. Ramsunder Persat, Jagda 80 jaar en Lina Ramcharanwati Ramdin 76 jaar. Die samenwonen op leiding 16A, is je dus in de districten, hebben op 12 februari jongstleden hun diamantenhuwelijk gevierd. Dus dan tak 60 jaar ba. Amankatak, you're still the one. Sabi to, je kent die pokoe toch? You're still the one. Sabi to, je moet het kennen als je een 90s of 80s kids bent, bedoel ik. Zo, Arkino, zo. Het echtpaar is na 60 jaar nog steeds gelukkig met elkaar. Dus getrouwde koppels, hoe Arki samen tegen zoek een huis in een district. Want die hebben foto Libi Campora, huwelijk. Zo, je leest haar tekening en volvo. Jagdat begon in 1959 te werken bij een confectiebedrijf Rajan en daarna ongeveer 3 jaar heeft geberekend dat de man Kenki van beroep, waar hij 1 jaar bij Ramaker gewerkt heeft en daarna 10 jaar voor de firma Ramali. Dus hem geberekend dat hij altijd een hardwerkende man geweest. Het echtpaar heeft 4 zonen, 1 dochter, 11 kleinkinderen en 8 achterkleinkinderen. Dus im geberekend taki uit handen van de districtssecretaris Christine Nerkes Jody Kromo in opdracht van de DC mocht dit echtpaar een enveloppe in ontvangst nemen. En kreeg ook de felicitaties van de First Lady, de second income bedoel, mevrouw Ingrid Waldring-Bouterse. Zo, je leest haar tekening en volvo. Tapa dek. En tap akke sabolo weg dape. Tape sa dem boys taxi dape. Chinso ego tok yo en zo oké zo. We arki voorzichtig dape. Want dan gerlijk den bestuurders tap akke sabolo weg. Niet altijd die controle bij zich houden. Wel a gebeur dape aan de sabolo weg. Tape sa dem boys taxi chinso dape a warswagen, a hotdogwagen de. Want wagi luku go bij een hotdog gewoon boe snel. Nee. A gerlijk amanko onwel baka astuur. Last controle en condority nanga was schutting. Die askotushi awagi maar die schutting heeft geen voorrang verleend aan die auto. Per ontboden ambulance is deze bestuurder vervoerd naar het huis van spoed. Hopelijk maakt hij het goed. We dissie. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.